السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. मैंने सहाबा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के वाक़यात de stelsel van de vrijdagpreken van mij, van de visioenen en anekdotes van de metgezellen van de beloofde Messias, wat de laatste tijd gaande was. Vandaag is de laatste episode daarvan. Ik heb de organisatie in ieder geval gevraagd om de register nogmaals te controleren of dat er nog zaken zijn die nog zijn overgebleven, dan kunnen die later nog worden voorgedragen. Het is een goede toeval dat deze stelsel in de maand van februari tot zijn einde komt. En de laatste anekdotes en visioenen hebben ook te maken met Hazrat Muslim Maud. Binnen de Jamaat wordt de dag van Muslim Maud gevierd op 20 februari. En dat zal na 5 dagen plaatsvinden dit jaar. Deze dag vieren we niet als de verjaardag van Hazrat Muslim Maud, maar dit is juist een viering van het nakomen of de vervulling van de voorspelling van Muslim Maud, wat beloofde Messias had gedaan. En dit is ook een teken van de waarheid van beloofde Messias. Hazrat Muslim Maud, de beloofde zoon, was niet op 20 februari geboren. Huzur zegt, de zaken die ik nou ga voorleggen, hebben te maken met Muslim Maud en de khilafat van Hazrat Muslim Maud. Omdat sommige mensen die met de Lahoris waren meegegaan, hebben visioenen gehad van Allah Ta'ala over de waarheid van Hazrat Muslim Maud en dat ze daardoor zijn teruggekeerd tot Jamaat Ahmadiyya. Hazrat Muslim Maud heeft een hele moeilijke tijd meegemaakt in zijn khilafat. In het begin al is een groep van mensen, waaronder de zogenaamde grote geleerden en die ook heel dichtbij beloofde Messias waren geweest, zijn een aparte Jamaat gaan vormen. En verder in verschillende tijden zijn zowel interne als externe problemen steeds naar voren blijven komen. Maar op ieder moment heeft Allah Ta'ala hem geholpen. En hiermee heeft hij een mannelijke tegenstand kunnen bieden aan iedere probleem en tegenspoed wat op zijn weg kwam. In ieder geval met genade van Allah Ta'ala bleef de Jamaat ontwikkelen en we zien nog steeds dat vandaag de dag de Jamaat op de weg van ontwikkeling goed
gaande is. Dus hoe zegt, nou ga ik de anekdotes en de visioenen waar ik het over heb gehad, ga vermelden. Hazrat Sheikh Mohammed Ismail Sahib vertelt, die bed heeft gedaan in 1894. Hij zegt dat hij een droom heeft gezien in het leven van Hazrat Khalifatul Masih de Eerste. Dat Hazrat Khalifatul Masih de Eerste is gewond geraakt en hij heeft de ziekte van Mashra heeft gekregen. Dat hoe zegt het, een ziekte waarin bloeddruk niet meer regelmatig is en blijft en bepaalde delen van het lichaam gaan opzwellen en heeft ook diarreeproblemen, de patiënt. Dus hij heeft dit een droom gezien en hij zegt dat ik mijn hand op de hand van Hazrat Mirza Mahmoud hem heeft gelegd en hierbij zeg ik ben uw eerste slaaf. Deze droom heb ik aan Hazrat Yaqub Ali Irfani Sahib verteld en hij heeft gezegd dat dit een voorspelling is voor de khilafat van Hazrat Mirza Mahmoud. De volgende droom is van Hazrat Amir Muhammad Khan Sahib. Dus hoe zegt in de afgelopen khutbahs heb ik hem altijd Hazrat Amir Khan Sahib genoemd. En zo was het ook in het register vermeld, maar in de afgelopen tijd heeft een familielid van hem mij geschreven dat zijn echte naam is Hazrat Amir Muhammad Khan Sahib. Dus hij heeft bed gedaan in 1903 en hij vertelt dat op 13 november 1913 heb ik een droom gezien dat er een boom is en daaraan hangen gedroogde takken en door de wind wordt er zoveel geluid gemaakt door deze gedroogde takken dat er bijna niks anders te horen valt. En opeens gaat het harde waaien en vallen al deze gedroogde takken weg. En hierbij zegt Hazrat Muslim Maud dat dat het huis van Satan is vernieuwd en nou zal groenigheid uit de grond gaan groeien. En het zal opbloeien tot gezond fruit. Hierop hebben sommige mensen aan hem gevraagd, waarom heeft u die gedroogde takken huis van Satan genoemd? Hierop heeft het moslimhout geantwoord, ik ben niet degene die deze takken als het huis van Satan noemen, maar het is de beloofde Messias die het zo heeft genoemd. Hierna Hazrat Muhammad Umar Sahib gehoord dat hij de voorspellingen van een beloofde Messias aan het voordragen was, die uitgekomen waren. En hierdoor probeerde hij de voorspellingen die nog niet waren uitgekomen te beargumenteren dat deze zullen worden vervuld. En mensen kregen hierdoor sterke versterking van hun geloof in hun hart. Dus hij vertelt later dat bij de verkiezingen van de tweede khilafat is deze droom letterlijk nagekomen. En Hazrat Muhammad Ali Sahib die tegen khilafat aan het propageren was geweest met zijn geliefden is vertrokken vanuit Qadian. En hierna is Ahmadiyyat door de tweede khilafat in heel de wereld gaan verspreiden. Hazrat Mir Muhammad Khan Sahib vertelt verder dat op 24 februari 1912, op de dag van woensdagavond, heb ik een droom gezien dat Hazrat Khalifatul Masih de Eerste zegt dat de voorspelling van beloofde Messias over de gezegende beloofde, wanneer hij zal komen, dat hij aan de macht zou komen. Het geliefde Messie de Eerste zegt, wij dachten hiermee altijd de George V, maar het gaat eigenlijk om Mia Mahmoud. En dat hij aan de macht zou komen, betekent dat hij khilafat zou krijgen. Toen dacht ik dat tijdens de khilafat van het moslimhout zou er ook een
grote teken moeten verschijnen. En toen opeens kwam in mijn hoofd, oh, dat zal ook wel gebeuren. En bij het vertellen van de khilafat van Mia Mahmoud was er een bepaalde blijdschap op het gezicht van geliefde Masih de Eerste. Ik werd ook heel blij, want ik dacht dat het verschijnen van de gezegende beloofde zou in latere tijden plaatsvinden, maar deze goede tijd zal nog heel dichtbij zijn en ik zal het nog meemaken. En tijdens de droom dacht ik opeens dat Khalifa is geliefde Masih de Eerste, hoe kan Hazrat Mia Sahib Khalifa worden? Toen dacht ik, als het geliefde Masih de Eerste zal niet heel oud worden, omdat de geliefden van God hebben niet een zeer lange leven. Sommige mensen stellen het beloofde ter discussie. En zo zegt, in die tijd heeft Allah Ta'ala via een droom dit ook bekendgemaakt. Dat als het geliefde Masih de Tweede ging. Hazrat Gerdien Sahib, die bed heeft gedaan in 1906, vertelt dat ik in een droom gezien dat de rechterhand van het geliefde Masih de Tweede is 11 karam lang geworden. Als hoe zegt, karam is een bepaalde meeteenheid voor het landgoed in de dorpen. En 1 karam is gelijk aan 5,5 voet. Dus dat de hand van Huzur is 55 voet lang geworden is. Dus dat Allah Ta'ala heeft hem een ongekende kracht gegeven die niemand kan evenaren. En Huzur zit op een wand met zijn gezicht naar westen en hierbij stromen tranen uit de ogen van Huzur. Hierbij vraag ik Huzur, waarom bent u aan het huilen? Huzur zegt, ik huil omdat ik bang ben dat mensen mij aanbiddenswaardig maken. Hazrat Gerdien Sahib vertelt verder dat een aantal dagen geleden heb ik een droom gezien dat als geliefde Masih de Tweede deelt briefjes uit in mensen. De brieven zijn van degenen die waarvan het niveau in de hemel ligt. Volgens ieder niveau krijgt hij een brief. Hierbij vraag ik aan Huzur, heb ik ook een niveau wat voor mij is voorbestemd in de hemel? Hierbij antwoordt Huzur, ja, er is ook plek voor jou in de hemel. Hieruit heb ik geconcludeerd dat hetgeen wat ik heb gezien en wat ik nog zie, het is door het licht van profeetschap. Hazrat Khalifa Nuruddin Sahib Sakna Jammu vertelt. Hij heeft bed gedaan in december 1891. Hij vertelt dat ik een droom heb gezien dat er een heel mooi kind is en iedereen heeft hem lief. En ik heb hem ook op mijn schoot genomen. Iedereen zegt dat het een kind is, maar hij is 43 jaar oud. En hierbij denk ik eraan dat het Mia Bashiruddin Mahmoud Ahmad Sahib is. In 1931 was Huzur 43 jaar oud. En de voorspelling van beloofde Messias die als versen vermeld staat dat Basharat di ke ik beta hai tera, jo hoga ik din mehboob mera, dat er een zoon is van jou die op een dag mijn geliefde zal worden. Hierin in het woord ik wordt ook verwezen naar 1931, omdat volgens de nummering van Abjad is Alif, J, Kaaf, ik, komt overeen tot cijfer 31. En geestelijk gezien begint het topniveau ook na 40 jaar. Daarom is het kind hierin ook 43 jaar oud laten zien. Hazrat Rahimdeen Sahib, de zoon van Hazrat Jamaldeen Sahib, vertelt. Zijn bed is van 1902. Dat bij de verkiezingen van tweede Khilafat heb ik een droom gezien dat Mauli Muhammad Ali Sahib M.A. zit op een stoel.
En daarbij staat Mia Mahmood Ahmad Sahib. En terwijl ik dit hele situatie zie ik dat Muhammad Ali Sahib steeds kleiner wordt qua lichaam. En hij wordt zo klein dat als zijn lichaam als een klein kind wordt. En het lichaam van Mia Mahmood Ahmad Sahib wordt steeds groter. Dus hij langer en breder gaat worden. Volgende ochtend toen ik wakker werd, waren al mijn twijfels weggespoeld. En ik heb bad gedaan op de hand van het geliefde Masih II. Hazrat Amir Muhammad Khan Sahib vertelt dat in de dagen dat Mia Mahmood Ahmad Sahib voor de Khilafat naar Hajj is gegaan. In die dagen heb ik een droom gezien waarin ik zie dat moslims zijn omringd door de ongelovigen. En toen geen uitweg bleek te zijn voor de moslims, is een van ons gaan vliegen en heeft een zeer krachtige vertel dat december 1913 heb ik nog een droom gezien dat ik samen met Mia Mahmood Ahmad Sahib ben en dat wij huizen zien waaronder de zee is gekomen. En zonder dat ze het doorhebben zijn ze bijna vernietigd. En dit is later vervuld door de vernietiging van degenen die Khilafat niet hebben aanvaard. Verder vertelt hij dat in februari 1913 heeft hij een droom gezien dat hij een trap aan het lopen is en achter hem is Hazrat Ummul Mu'mineen een trap aan het lopen. En hierop werd ik bang en Hazrat Ummul Mu'mineen heeft tegen mij gezegd: wees niet bang, je bent ook een van mijn kinderen. Hier ben ik verder, heb ik een andere trap genomen en naar een huis gegaan. En dat huis is ook het huis van beloofde Messias. En wat zie ik? En daar krijg ik een baan om de familie van beloofde Messias te dienen. En mijn salaris is veel minder dan de salaris van een inspector. Maar deze salaris heb ik na overleg geaccepteerd. Daar heeft me iemand gevraagd: waarom heb je je eerdere baan opgezegd? Ik heb geantwoord: iemand had mij daar bedrogen. Hierop vraagt hij of iemand anders aan mij: waarom ben je zo laat gekomen? Hierop zeg ik: de gast die bij mij thuis aanwezig is ziek. Dus om hem te dienen, door hem te dienen ben ik te laat. Hierop zegt Hazrat Ummul Mu'mineen: ja, door het dienen van zieken kan men te laat worden. Hierna zie ik dat enkele mensen zijn binnengekomen in het huis van het geliefde Masih II. Ik heb een zwaard in mijn hand en ik heb ze daarmee weggejaagd. Verder zie ik dat er nog een persoon is met een zwaard in zijn hand. En ik snij zijn zwaard af met mijn zwaard. En er zijn nog andere mensen aanwezig die Huzur hebben omringd. Hierop zegt Huzur heeft mij geroepen en ik heb deze groep mensen ook weggejaagd. Verder zie ik iemand die de leider was van deze hele groep. Ik probeerde deze persoon met mijn zwaard te vermoorden, maar hij bleef met zijn gezicht naar achteren lopen. En ik bleef achter hem nalopen en totdat ik hem heb vermoord. En toen ik terug naar binnen kwam, hebben Hazrat Masih II en Hazrat Ummul Mu'mineen mij melk gegeven. Toen ik deze melk opdronk, heeft iemand tegen me gezegd: waarom drink je melk? Hierop antwoord ik: melk is toch niet slecht? Melk is juist gezond voor je. Hierop ben ik wakker geworden.
Ik heb deze droom beschreven in een brief en naar Huzur gestuurd. Huzur heeft op 5 maart 1930 geantwoord: het is een goede droom en Allah Ta'ala zal u gebruiken voor het dienen van de Jamaat. In april 1930 heb ik een brief geschreven naar Huzur. Daarin geschreven van Huzur: ik ben zeer bezorgd over de onterechte handelen van politie richting u. En een maand geleden had ik een brief geschreven met daarin de droom dat er een groep is van de tegenstanders die Huzur kwaad willen doen. En hierop heb ik ze weggejaagd en de leider van dat groep vermoord. Deze droom heb ik naar Huzur geschreven en Huzur had geantwoord dat Allah Ta'ala zal je gebruiken voor het dienen van de Jamaat. En ik ben nog in blijde afwachting van het dienen van die, waar Huzur het over heeft gehad. En ik ben zeer ongeduldig daarin en het enige wat ik daaraan kan doen is dat ik gebed kan doen en Allah Ta'ala te vragen. Ik verzoek Huzur om gebed te doen, om dat Allah Ta'ala mij vergeeft en mijn gebeden verhoort. En mij gelegenheid geeft voor het dienen van de Jamaat. Wassalam Khatsar Amir Khan Zelander. Hij zegt, alhamdulillah, summa alhamdulillah, dat na 7 jaar deze droom van mij woord bij woord is vervuld. Dat in 1924 heb ik door een hoge officier aan te geven ontslag ingediend van mijn baan. Wat later een bedrog is geweest van die officier, omdat hij had gezegd: ik dien ontslag in, ga je dat maar ook doen. En achteraf bleek dat hij geen ontslag heeft ingediend. En als subinspector kreeg ik 90 rupiah salaris en in Qadian krijg ik nou maar 20 rupiah. Zoals in de droom was verteld. En dit is niet een baan van Anjuman, maar van Tariq Jadid. Wat eigenlijk een tariq is van het Khalifatul Masih II zelf. Kim Ata Muhammad Sahib, die bed heeft gedaan in 1901, vertelt dat na de bed van het Khalifatul Masih II is Hakim Ahmaddin Sahib vanuit Shadra naar Lahore naar mijn huis gekomen. En zei: kom, we gaan naar Muhammad Ali Sahib om te discussiëren over profeetschap. Ik ging ook met hem mee en in de moskee gingen Ahmaddin Sahib en Muhammad Ali Sahib vriendelijk met elkaar in discussie. De discussie bleef gaan tot 15 à 20 minuten over het feit of de beloofde Messias een profeet was of juist niet. Teruggekomen naar mijn huis. In de avond ben ik gaan bidden. Dat, oh God, ik ben in twijfel gebracht door de documentatie van Muhammad Ali Sahib. Dus leid me op het rechte pad. In de nacht heb ik een droom gezien dat de beloofde Messias komt versneld lopend naar me toe. En zegt, kijk daar. En ik zie dat er duif van iemand is gaan zitten op de paraplu van een andere duifliefhebber. Hierop heeft Huzur gezegd: kijk, de duif die op de paraplu van een andere duifliefhebber gaat zitten, hij wordt boos aangekeken door zijn eigenaar. Dus zorg ervoor dat jij ook nooit in peraambeelding
komt. Hierop heb ik gezegd, Huzoer, ik zal nooit meer gaan. En ik heb Allah Ta'ala bedankt en voor de genade en om de twijfels weg te nemen. Dr. Abdul Ghani Sahib Karak, die in 1907 bed heeft gedaan, vertelt dat toen Hazrat Khalifah al-Masih de eerste overleed en Hazrat Khalifah al-Masih de tweede Khalifa werd, hebben alle moslims van Nairobi bed gedaan op van Hazrat Khalifah al-Masih de tweede. Maar ik en Mohammed Hussain Sahib Marhoom en Khwaja Kamruddin Sahib Marhoom hebben geen bed gedaan. Toen ik later de gelegenheid kreeg om naar India toe te reizen, ben ik er naartoe gegaan en toen begon de oorlog, toen verbleef ik daar en ik kreeg de baan in Lahore, in de Medical College in Lahore, als assistent van de hoofd van het laboratorium. In die tijd ging ik heel vaak naar Peraambuilding en ik was vanuit mijn hart heel dichtbij de Peramis, verrichtte mijn gebeden daar en hoorde de ders daar en af en toe hadden we discussies over verschillende zaken. Een keer had ik een discussie met Dr. Yaqub Sahib Marhoom over het feit dat wie de waarheid spreekt als het gaat om de tweede Khilafat of de Pegami groepering. Hierop heeft Dr. Sahib gezegd, alle mensen met verstand zijn bij ons. In die tijd ging ik ook naar de winkel van Haji Muhammad Musa Sahib. Daar ontmoette ik ook Munshi Mahbub Alam Sahib, wie het hoofd is van Rajput Cycle Works. En soms hadden we ook brandende discussies over brandende issues. Soms werd Munshi Sahib ook wat boos. En een keer zei Munshi Sahib tegen mij, wat doe je eigenlijk in Peraambuilding? Waarom kom je daar? Ik zei, ik ga daar om de Ders al-Quran te horen. Hierop zei hij, van je gaat altijd daar, kom eens een keer bij ons om de Ders al-Quran te horen. In die tijd werd gebed verricht op het huis van Mian Chiragdin Sahib. En daarna werd ders gegeven door Ghulam Rasool Sahib Rajeki. Toen ik de eerste keer ging, was het de ders van eerste ruku van tweede deel Sayakur. Maulana Rajeki Sahib gaf gedegen commentaar op de vertaling van de Heilige Koran, wat goed beargumenteerd en onderbouwd was, wat ik eerder nog nooit had gehoord. Toen ik eerst Maulvi Sahib had gezien, dacht ik, het is een landbouw, leek hij op een landbouwteler. En ik dacht, hoe kan hij Dars al-Quran geven? Maar toen ik het hoorde, zag ik dat er een zee van kennis is wat hij bezit en verspreidt. Toen ik deze beleving van mij met Munshi Mahbub Alam Sahib heb gedeeld, heeft hij aangegeven dat jouw Muhammad Ali Sahib heeft ook de Heilige Koran en de kennis van de Heilige Koran geleerd van Maulvi Rajeki Sahib. In die tijd zat ik vol met twijfels en heb ik een droom gezien dat er een moskee is zoals de Jamia moskee van Batala. En ik zit precies in het midden van de moskee en ik zit te denken, ik moet ergens water krijgen om wuzu te doen en vervolgens namaz te verrichten. Ik keek om me heen en realiseerde dat er geen water in de buurt is. Hierop ga ik op zoek naar water. En ik kom in een gebouw wat lijkt op de Peraambuilding. En daar zijn een aantal kranen om wuzu te kunnen verrichten. Dus ik draai een kraan open. Er komt, in het begin komt helder water uit, maar gelijk daarna begint troebel water te komen.
Ik denk het is vies water en het komt op mijn handen terecht. En iets later is deze water ook op. Dus ik ben teruggegaan naar de moskee waar ik vandaan was gekomen. Dus uit de Peramberling soortige gebouw te komen, moet ik een hoge wand klimmen. Ik ben daarmee bezig en opeens trekt Dr. Sayyid Muhammad Hussain Shah Sahib mijn been en zegt tegen mij, waarom was je hier gekomen? In het vervolg moet je hier niet meer zijn. Hierop antwoordde ik, ik hoef hier ook niet te komen en ik zal hier ook niet meer komen. En dan kom ik terug in de moskee waar ik vandaan was gegaan, want ik zie daar een waterreservoir met helder water erin. En ik zie dat Maulvi Ghulam Rasool Sahib Rajeki hadith dars geeft. Uit een boek wat henna-achtige kleur heeft. En ik denk in mezelf van hier is veel water aanwezig, dus ik heb het eerder niet ontdekt. Dus wanneer ik na het wazoo te verrichten gebed wil beginnen, zie ik de zoon van Mystery Muhammad Musa Sahib. Muhammad Hussain staat met een zwaard in zijn hand voor mij. En ik denk in mezelf dat hij heeft het bevel van Aslief al-Masih II dat ik een hypocriet ben en dat ik dient vermoord te worden. Hierop keek ik naar Muhammad Hussain Sahib en gezegd van dat je je zwaard opheft tegen een moment. Weet je niet dat ik een moment ben? Hierna veranderde de hele situatie. Ik zag dat ik een zwaard in mijn hand heb en er zijn kleine jongetjes in rood en wit gekleed zijn. En het zijn de dagen van Muharram. En ik ga met mijn zwaard naar de jongens toe en jaag ze weg. Hierbij gaan ze weg. Hierna zie ik het huis van mijn zoon Abdul Ghafoor gaan. Ik ga in de kamer en ik zie dat er politie komt. En ik denk in mezelf, mijn zwaard is zonder vergunning, dus zij komen dit controleren. Maar ik denk dan in mezelf, van deze zwaard heb ik uit Afrika gehaald en hierna ben ik wakker geworden. Deze droom heb ik aan verteld. Als het Mystery Muhammad Musa Sahib heeft gezegd, als je vermoord zou worden in de droom, dat zou beter zijn, omdat je hypocrisie helemaal zou worden vernietigd. Hierna heb ik bed gedaan van Aslief al-Masih II en mijn liefde en trouw voor de Jamaat bleef ontwikkelen. Als het Gerdien Sahib vertelt dat wanneer Ihrar in opkomst was, zag ik in een droom dat aan de ene kant van het Amir al-Mu'minin ligt een persoon genaamd Yusuf en aan de andere kant ligt een persoon genaamd Sher Muhammad. Hierbij wordt verteld dat sommige mensen zijn zeer jaloers op de opmars van Huzur en maar omdat Allah Ta'ala achter Huzur staat, zal deze jaloezie geen kwaad kunnen hebben op Huzur. Hazrat Dr. Nemat Khan Sahib, die in 1896 bed heeft gedaan, vertelt dat toen Khilafat Sania werd gesticht, heb ik een brief geschreven naar Huzur voor bed. In die tijd was ik in het district Kangra in mijn huis en ik ontving een brief van Hazrat Maulvi Ghulam Hussain Sahib. Hij was de schoonvader van Hazrat Mian Bashir Ahmed Sahib, die niet gelijk bed had gedaan van Aslief al-Masih II. Hij was eerst meegegaan met de Peramis. In zijn brief had hij mij gevraagd om mijn bed te annuleren en met de Peramis mee te komen. Dus hierop heb ik, omdat ik een hele goede relatie had met hem en
voor een lange tijd heb ik naar hem geluisterd en mijn bed inderdaad geannuleerd. Maar met genade van Allah Ta'ala heb ik altijd hele sterke geloof gehad in het profeetschap en de familie van de profeet. En ik heb nooit verkeerde woorden gebruikt over het Geliefde Masih de Tweede. Verder had ik voor een lange tijd in een paar bijeenkomsten bijgewoond. En in 1930 heb ik in een droom gezien dat er een heel groot huis aan de kust aanwezig is en dat de golven van de zee er tegenaan komen, waardoor veel geluid ontstaat. En hierdoor is er veel lawaai. En ik zie dat uit dat groot huis komt opeens Maulvi Muhammad Ali naar buiten. En de helft van zijn gezicht is wit en de andere helft is zwart. Hierop dacht ik van de witte gedeelte representeert zijn tijd dat hij bij het beloofde Messias heeft verbleven. Dat was het goede tijd van zijn leven. En daarna, wanneer hij geen bed heeft gedaan van Khilafat, van tweede Khilafat, dat is zijn zwarte gedeelte. Dus Allah Ta'ala, wanneer hij zijn dienaar op het rechte pad wil leiden, dan zorgt hij ook voor de benodigde middelen daarvoor. In 1932 was ik thuis en mijn gezin was in Sargodha. En ik kreeg een brief van Dr. Muhammad Yusuf Sahib uit Amerika, die ook een familie van me is. Ik heb het huis laten bouwen en mijn gezin is ook naar Qadian gekomen. En ik zag in Qadian een hele nieuwe situatie, een nieuwe wereld en een nieuwe hemel. Het meedoen in het verrichten van gebeden, het luisteren van dars, het luisteren naar de toespraken van Hazur. Dit heeft allemaal zoveel invloed op me gehad dat allerlei twijfels zijn weggespoeld. Per toeval ging ik van Qadian naar Nadoen. Muhammad Umar was voor tabligh doeleinden was daar ook gekomen. Hij heeft mij tijdens het gesprek gevraagd om bedformulier in te vullen. Ik heb de bedformulier ingevuld en alle twijfels en onvolkomenheden in mijn hart zijn verwijderd. En Allah Ta'ala heeft mij onder zijn genade genomen. Maar mijn vrienden zijn nog steeds in problemen door geen bed te hebben gedaan. Zij hebben een gevoel vanuit binnen dat dit de waarheid is, maar het is de zogenaamde eer wat daarmee gekwetst zou worden, dat ze eerst op het verkeerde pad waren. Mogen Allah Ta'ala hen op het rechte pad leiden. Allah Ta'ala heeft mij veel gezegend. Een paar jaar terug heb ik een droom gezien dat er vanuit de hemel komt er een grote kist in de lucht, wat op een gegeven moment in de lucht blijft zweven. De kist is heel mooi en glinstert. Hierna nederdaalde een kroon vanuit de hemel en het wilde gaan rusten op de zwevende kist. Maar net daarvoor heb ik hem met mijn handen gegrepen en zodra ik het vastpakte, kwamen van alle richtingen de geluiden van over de overwinning van islam. En het werd zo luid dat ik wakker werd. En het werd mij toen verteld dat het gaat om de kroon van Verenigd Koninkrijk. Hazrat Mia Soni Khan vertelt dat in mei 1938, in de dagen van
de opmars van Ihrar begon ik gebed te doen en las heel veel Durood Sharif. Ihrar had in die tijd heel veel tegenstand geboden aan de Jamaat. En ik deed het gebed van, oh Allah Ta'ala, bescherm de Jamaat. En ik zag een droom dat ik, en in de droom zag ik het profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Ik zag dat er 3 kamelen zijn, waarop profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Abu Bakr Siddiq sallallahu alaihi en nog andere sahabi zitten. Profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam zei tegen mij, Sonnegaan, je bent gekomen. Ga zachtjes lopen, hierdoor zal de vijand onder je indruk komen. Nadat ik 10 stappen had gelopen, heeft de profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam mij weer gevraagd om naar achteren te gaan, omdat mijn voeten te veel lawaai zouden hebben gemaakt. Profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam stapte af van de kameel en ging lopen. En toen hij bij Masjid Mubarak aankwam, gingen alle sahaba ook vanuit hun kameel af en gingen naar binnen. En langs het raam van Moskee Mubarak lopende gingen ze naar het huis van het geliefde Masih II. En hierbij ben ik wakker geworden. Hazrat Gerdien heeft verteld dat Amir Kabul zegt dat ik mijn geld heb gestuurd en ik kom er ook achteraan. Toen het probleem van bouwvakkers in Qadian speelde, dus hoe zegt dit was een probleem veroorzaakt door de bouwvakkers in Qadian, een intern probleem, voor een maand, zag ik in een droom dat het geliefde Masih II op de hemel aan het wandelen is. Hiermee werd verteld dat hij zeer hoog niveau heeft en dat niemand aan zijn niveau kan komen. En hoe meer pogingen ze maar ook wagen, kunnen ze geen kwaad doen aan het Masih. Hazrat Mia Sonnegaan heeft verteld dat ik nou de waarheid van het Masih II ga vertellen, wat mij is verteld. Toen Ihrar in zijn opmars was en de bouwvakkers hadden ook veel te zeuren over Hazur, heb ik gebed gedaan van Hazur, Allah Ta'ala bescherm mijn leider, hij is de zoon van mijn Masih. Veel Durood Sharif gelezen en veel gebed gedaan. En dan in een droom gezien dat iemand naar me toe komt, dat in het oosten in dorp Buddha zijn Malvis gekomen en zij beweren dat zij Ahmadiyyat zullen uitrollen. Dus ik ging samen met Barkat Ali Ahmadi en Fateh Ali Ahmadi gingen naar die dorp. Bij de tijd van Asr-gebed zijn we bij het dorp Moza aangekomen. En we hebben gebed verricht. Hierbij heb ik het gebed geleid. En in de tussentijd zijn ook nog 2 Ahmadis erbij gekomen. Ik keek naar de hemel. Ik zag 2 manen. Eén is zeer licht en de andere is vierkant en geeft geen licht. Geleidelijk aan begon deze ook te verlichten en op een gegeven moment is het even licht geworden als de andere maan. Ik heb gebed gedaan, hierop heb ik gehoord dat de eerste maan is het beloofde Messias en de tweede maan wat later is verlicht, dat is het Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Saib. Hazur zegt, zoals ik net heb verteld over de bouwvakkers, dat zij een rechtszaak hadden aangespannen tegen het moslimhout en de meeste mensen zouden geen weet hiervan hebben, dus ik zal in het kort even vertellen hoe het hele verhaal liep. Het geliefde Masih II zegt, op mij is een rechtszaak aangespannen dat ik mensen heb aangesteld om sommige mensen te laten vermoorden. Dit zijn de mensen die verbonden zijn aan Machine Semia. Hazur zegt, laat staan laten vermoorden. Ik heb nooit eens tegen hun geboden.
dus geen gebed tegen hen gedaan. Door sommige verzonnen redenen hebben ze gedacht dat geliefde Messie tegen hen een hele plan heeft opgesteld en dat in praktijk brengt. Deze mensen hebben door sommige redenen die ook al in de krant vermeld staan, zeer onterecht gehandeld. Zo zegt degene die morele waardes verliezen, zij raken door de immorele handelen. En dit is ook de werkwijze geweest van hun, die te maken heeft gehad met verzonnen redenen en verzonnen zaken. Zo zegt, ze hadden heel onterechte en valse beschuldigingen gedaan tegen Muslim Maud, maar Huzur heeft daar geen antwoord op gegeven. In de zin van een wraakactie. Huzur zegt, uit Tariq Ahmadiyyat ga ik ook een stukje vermelden. Want door de snelle groei van de Jamaat en de populariteit en de groeiende populariteit van Geliefde Messie II is een groep mensen die het niet aanstond. Ze hebben de bouwvakkers vanuit Qadian naar voren geschoven om een rechtszaak tegen Huzur aan te spannen. Het rechtszaak was een moordzaak eigenlijk. En daarnaast zeer vieze beschuldigingen tegen Huzur op te tuigen. Dit hele gebeuren was een resultaat van de plannen van de vijanden van Ahmadiyyat, die allerlei tools en alles hebben ingezet om Ahmadiyyat tegenstander te bieden. Hiermee is de viezigheid van en de immorele waardes van de vijanden van Ahmadiyyat blootgesteld. En daarmee ook nog eens het geduldige gedrag en een perfecte antwoord op zulke aantijgingen van Huzur naar voren gekomen. En de geleerde klasse van het land is dit duidelijk geworden. En Huzur zegt, er zijn vele kranten die dit ook hebben gepubliceerd. En dat het daarin ook is voorgekomen. Geliefde Messie II zegt in zijn toespraak op de Jalsa in 1927 dat zulke zaken komen altijd in de weg van de goddelijke jamaats. We hoeven hier geen zorgen over te maken. Onze verantwoordelijkheid is om werk te doen en niet bezorgd te worden van de tegenstand van de vijand. Allah Ta'ala beschermt zijn eigen dingen en hetgeen wat van Allah Ta'ala is, zal hij zelf de overwinning toekennen. Als Ahmadiyyat door een persoon zou zijn gesticht, hoe zou het zijn dat we het zo ver kwamen? Dit is van Allah Ta'ala en hij heeft het altijd beschermd en zo zal hij het altijd blijven doen. Allah Ta'ala heeft mij gezegd dat tijden van vrede en ontwikkeling zullen snel aanbreken. Mensen zeggen dat we kijken hoe de Jamaat ontwikkelt. Maar Huzur zegt, ik zal ook kijken of dat hetgeen wat mijn God heeft gezegd, of dat vervuld wordt, of datgene wat mensen zeggen. Dus ook in deze zaak, waarbij ook sommige regeringspersonen meededen, is het eigenlijk tegen de regering zelf gaan keren en eigen dood is gaan leiden. En de wereld heeft het gezien. Mogen Allah Ta'ala alle tegenstanders die tegen Jamaat worden opgezet zelf ons daartegen beschermen en
Deze Sahaba, waar we het vandaag en in de afgelopen tijd over hebben gehad, mogen Allah Ta'ala hen hoge standaarden toekennen in de hemel. En hun nageslacht ook naar het rechte pad toe leiden. Vandaag zal ook een janaza gebed zijn naar het Jummah gebed. Het is van Sardar Mohammed Bharwana Sahib uit Jhang. Hij is overleden op 7 februari 2013. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zijn vader was Ahmed Khan Bharwana Sahib. Hij had bed gedaan in de jaren 50 op een 10-jarige leeftijd en deed veel tabligh. Qua wereldlijke kennis had hij niet veel opleiding gehad, maar had veel boeken gelezen van beloofde Messias en zijn Khulafa, vooral het geliefde Messias de tweede. Hij had zulke goede argumentatie voor de waarheid van Ahmadiyyat en deed tabligh overal, werd ook door het Jamaat Jhang naar streken gestuurd en zelfs onder de vijanden was hij heel dapper tabligh aan het doen. Als hij voor tabligh ergens naartoe geroepen werd, ging hij alles opzij leggen en rechtstreeks er naartoe. Zijn enige zoon, Abdul Shafi Bharwana Sahib, is Muballigh in Sierra Leone. Hij schrijft dat hij mij een keer meenam voor tabligh naar een vriend die naar Jhang was gekomen. En heel de nacht hebben ze een tabligh sessie gedaan met hem. En vroeg hem steeds van, wat houd je nog tegen om Ahmadi te worden? En steeds kreeg hij een vraag. En daar ging hij heel gedetailleerd op in en ging heel beargumenteerd het beantwoorden. En zo ging het tot in de ochtend. En die gast is teruggegaan naar zijn plek en heeft daar bed gedaan. Nadat hij terug was, heeft hij geschreven dat ik een dorpeling heb ontmoet die heel de dag omringd was door de dieren, de schapen en koeien en dergelijke. Maar op een nacht heb ik een rivier van kennis in hem gezien. En ongetwijfeld kwam dit door de boeken van het beloofde Messias. Een zoon die Muballigh Silsila in Sierra Leone is zo zegt hij heeft, doordat afgelopen week Jalsa was in Sierra Leone, heeft hij mij niet eens om toestemming gevraagd om naar Pakistan te mogen gaan en voor de janaza van zijn vader. Dus mogen Allah Ta'ala hem standvastig daarin houden en mogen Allah Ta'ala zijn vader een hoog niveau toekennen in de hemel. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.